Deze week in Limbourgeois, musical over Diana in Heerlen en opening van Mooi, een kliniek voor plastische chirurgie. De musical Diana en Zonen staat deze dagen op de planken van het Parkstadtheater in Heerlen. Met de Limburgse Brigitte Heitzer in de rol van Lady Di. Brigitte, Ja. na Evita, Marilyn Monroe, weer een sterke persoonlijkheid. Oh, ik dacht dat je ging zeggen weer een blonde pruik. Maar dat is... Dat ook. Ja, dat klopt inderdaad. Ja, het is, ze zijn ook allemaal dood. Dat is natuurlijk ook weer zo'n soort minder nieuws voor de mensen die het nog niet wisten. Ja, nee, het is inderdaad een heel sterke persoonlijkheid. Is alles verloren, wanneer zelfs je zonen je woorden niet horen, hun rug aan je tonen, mijn goede raad faalde, hun afkomst bepaalde. Het zijn gewoon hele mooie rollen en het leuke aan dat soort mensen spelen is dat er heel veel materiaal over te vinden is. Hè? Ik bedoel, je tikt op YouTube, tik je Marilyn Monroe of Lady Di in en je krijgt echt uren aan beeldmateriaal. Dus je kan ontzettend lekker daarin duiken en je onderdompelen in de sfeer van de persoon. De dood heeft gewonnen en alles ontnomen. Zij werden pionnen, wat ik wou voorkomen. Maar sluit niet je ogen voor vol mededogen. De weg die je zelf kiest. Het is eigenlijk toch een zwaar verhaal van Lady Diana, Nou. een emotioneel verhaal. Ja. Maar in deze musical wordt het toch doorspekt door enorm veel humor. Ja, gelukkig. Ja. Ja? Want je hebt natuurlijk geen emotie als je niet daarnaast ook af en toe gewoon lekker kan lachen en kan ontladen. En dus die twee dingen die moeten altijd wel samen zijn, vind ik het. Ja. Ik denk dat het voor de mensen in de zaal echt vreselijk zou zijn als ze 2,5 uur alleen maar zo zouden zitten. Dus je moet af en toe even kunnen ontladen en een grapje kunnen maken en ja, met de ellende lachen. Zoiets. Ja, ja. Lady Diana vond het niet altijd even prettig om in de spotlight te staan. Hoe ligt daar de link met jouw persoonlijke... Oh, ik geniet ervan. Jawel joh, als jij me altijd interviewt zoals jij, Dan wel. dan vind ik het enig. Ja. Nee, maar ja, dat hoort erbij. Ja. Maar het is natuurlijk in het extreme, zoals net bij Marilyn Monroe ook. De rol van de pers in het leven van die vrouwen, dat is gewoon gruwelijk. Dat kan je helemaal niet meer leven. Maar hier in Noorbeek en in Heerlen en in Nederland lukt dat Kan. echt nog prima. Ja. Dus wijs mij niet af, wijs mij niet af. Ik kan me voorstellen dat dat voor u als vader toch iets doet als je dochter ziet stralen. Ja, we zijn het gewend, maar iedere keer, ja goed. Wens zoiets? Nee, eigenlijk niet, nee. Dit is begonnen met Evita en we hebben zo'n mooie voorstellingen gezien. En nee, dat went niet. Het blijft toch altijd apart. En ja, kippenvel als je je dochter zo daarvoor ziet staan, schitteren. Ja, geweldig. Ja. Vroeger bakten ze hier wc-potten en ander aardewerk in de bekende Sphinxfabriek in Maastricht. Nu is er een kliniek voor plastische chirurgie geopend in samenwerking met de reguliere ziekenhuizen in Limburg. Ja, twee voorzitters van de raad van bestuur van twee ziekenhuizen hier in het zuiden. Hoezo die link met een esthetische kliniek? Hoe zit dat eigenlijk precies? Ja, dit is een hele mooie aanvulling op het hele zorglandschap, denk ik. Allerlei ziekenhuizen die tweede lijns en derde lijns zorg doen, ook complexe zorg. Maar dit is ook iets wat prima hier kan en wat niet per se in een ziekenhuis hoeft. Kun je echt spreken van een samenwerking of is het meer een beetje collegiaal? Nee, het is echt samenwerking, want de plastische chirurgen die hier werken, die werken ook in Maastricht en die werken ook in Zuiderland. En zo verdelen we ook de patiënten een beetje die binnenkomen. Dus alles wat onverzekerde zorg is, gaat hier naartoe. En de rest van de tijd werken ze in het ziekenhuis, Maastricht bij ons en in Venlo. Ja, kun je dan ook zeggen dat dit meer
ja, voor de schoonheid is het andere meer voor heftige gevallen na een ongeluk of een ziekte of zo? Ja, wat we in de ziekenhuizen doen, daar ben je voor verzekerd als patiënt. En hier zijn allemaal dingen waar je niet voor verzekerd bent. Luxe. Nou ja, het is in ieder geval niet medisch nodig altijd. Maar ja, als je kunt betalen, moet je het gewoon doen. En u bent een van de chirurgen hier, maar ook nog in het reguliere ziekenhuis. Ja, ik werk al denk ik 14 jaar in het Zuiderland ziekenhuis. En een van die dagen in de week zit ik hier. Meestal op donderdag is één vaste dag dat ik hier in een mooie kliniek mag werken. En hier de onverzekerde zorg doe. En in het ziekenhuis in het Zuiderland doe ik met name de borstreconstructies en de andere reguliere plaschirurgie. Ja. En hoe zit dat nou? Want ja, een cosmetische ingreep chirurgisch. Ja, wanneer weet je zeker dat het een echte plastische chirurg is? Want je hebt daar, laten we zeggen, allerlei gradaties in volgens mij. Een plaschirurg die werkt in een algemeen ziekenhuis, weet je dat het een echte plaschirurg is. Ik kan me goed voorstellen dat als iemand, een man of een vrouw, misschien meer vrouwen dan mannen, maar een complex over iets hebben, of in ieder geval denken van nou, ik zou dat of dat wel een beetje anders willen, dat je dat wil laten doen. Maar je ziet op straat ook wel eens mensen lopen dat ik denk van goh, het had een tikkeltje minder gekund. Ja. Is het dan niet ook de taak van een plastisch chirurg om daar een beetje in te sturen? Helemaal mee eens. Wij zijn hier om mensen die ergens met een probleem of een ongemak zitten, om hun te adviseren wat je eraan kan doen. En als iemand vraagt van nou ik wil mijn lippen helemaal opgespoten hebben, nou dan moeten ze niet bij ons zijn. Dan kun je wel een beetje met een kleine touch een beetje tot het niet te erg opvalt, maar tot toch iemand daardoor zijn zelfvertrouwen weer krijgt, zonder dat je meteen zo'n duckface hebt. Dat is bijvoorbeeld over de lippen. Zo kun je het ook hebben over een borstvergroting. Er zijn genoeg vrouwen die zich heel onzeker voelen omdat ze nauwelijks borsten hebben, asymmetrische borsten hebben, borsten die na de zwangerschap toch wat leeg en wat zijn gaan hangen en waar je iets aan kan doen. Maar dat hoeven daarom niet meteen pornoborsten te worden.